Goedenavond, het is zondag 2 augustus en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. De broers Ruud en Rob van den Einde komen vanuit Deurne in West-Brabant kijken naar de restanten van het appartement van hun overleden oom René de Bijl. De 64-jarige man kwam donderdag om het leven bij de explosie in een flat aan de Hoogweg in Vlissingen. Zo goed kende ik hem niet, omdat hij al heel vroeg naar Zeeland is vertrokken. De laatste jaren spraken we elkaar wel geregeld via Facebook en ging ik ook op bezoek. De laatste keer 2019 lag hij hier in het ziekenhuis. Ja, hij heeft een heel moeilijk leven gehad. Ja, ja, goed, het blijft wel familie, zeg maar. En dan wil je op een gegeven moment, toch, op het moment dat zoiets gebeurt, ja, dan wil je natuurlijk wel dat hij op een fijne manier, zeg maar, toch die uitvaart kan krijgen, zeg maar. Om dat voor elkaar te krijgen heeft hij namens de familie een crowdfundingsactie opgezet. Oom René was niet verzekerd. Dat betekent dat de gemeente dat dan op zich neemt, normaal gesproken. En dat betekent ook dat je verder geen zeggenschap hebt. Ze waren met z'n drieën, 2 zussen en hij was jongste broertje. Ja, je wilt toch dat ze op een waardige manier gewoon afscheid kunnen nemen. Niemand hoeft hier de wereld te verlaten in zijn eentje, zeg maar, eenzaam. Hij is voor de liefde ooit hier naartoe gekomen. En ja, goed. Hoe dat verder gelopen is, ja, dat weet ik niet. Want daar heb ik nooit met hem over gehad. Maar ik kwam inderdaad uit Brabant. En hij heeft altijd genoten van Zeeland, van Vlissingen. Ja, dat absoluut. De politie laat weten dat er geen sprake was van brandstichting in de flat. Wat de brand en de explosie wel hebben veroorzaakt, onderzoekt de brandweer. De brand van afgelopen donderdag in dit flatgebouw in Vlissingen heeft naast een mensenleven ook dierenlevens geëist. Vrijwilligers van de stichting Dierenwelzijn Walcheren hebben de afgelopen dagen meerdere verkoolde dierenlijkjes aangetroffen. Maar er is ook goed nieuws. Vandaag vonden ze nog een levend dier, namelijk een kat, genaamd Lucky. Hij is wel ongeschonden uit de strijd gekomen, zo te zien. Ja. U heeft de eigenaresse van de kat gebleid? Ja, heel erg blij. Hoe reageerde die? Ja, eerst vol ongeloof en heel ontroerd. Ja, en dolgelukkig natuurlijk. Ja. Ja, nou ik hoop dat het tranen zijn van vreugde. Hè? Toch een mooi eind aan dit drama, hè? Jazeker, wij kunnen nu in ieder geval afstrepen dat er geen dieren meer zijn vermist. Dat alle eigenaren op de hoogte zijn en dat alles weer thuis is. Wanneer Lucky herenigd wordt met zijn bazin, die geëvacueerd is vanwege de explosie, is niet bekend. Maar dat zal hopelijk niet lang op zich laten wachten. Bij een feestje in Middelburg is afgelopen nacht een waarschuwingsschot gelost door de politie. Er kwam een melding binnen dat er wapens aanwezig zouden zijn in het pand aan de Vlasmarkt. 1 persoon verzette zich tegen zijn arrestatie. Bij het doorzoeken van de woning zijn geen wapens aangetroffen. Belgen die in Zeeland zijn geweest worden geadviseerd bij terugkeer zich te laten testen op het coronavirus en 2 weken in quarantaine te gaan. Dat zegt het Belgische ministerie van Buitenlandse Zaken vanwege het toenemende aantal besmettingen hier. En voor inwoners van Antwerpen is dat zelfs geen advies, voor hen is het verplicht. Zeeland is in het nieuwe reisadvies gedegradeerd tot code oranje, net als de provincies Noord- en Zuid-Holland. Marga Vermu, burgemeester van de gemeente Sluis, is bang dat dit nieuwe reisadvies van onze zuiderburen grote gevolgen zal hebben voor de Zeeuws-Vlaamse economie. De verwachting is natuurlijk dat er minder bezoekers komen naar ons. En dat toch ook een harde consequentie heeft voor onze ondernemers in Sluis. Natuurlijk willen we allemaal gezond blijven en dat is goed dat daar maatregelen voor zijn. Maar het feit dat heel Zeeland oranje kleurt, terwijl in de gemeente Sluis de afgelopen maand er 1 besmetting is geconstateerd, dat is natuurlijk wel zuur dat je dan geconfronteerd wordt met zo'n maatregel vanuit België. En ik zeg even tegen onze kijkers, welkom bij de allereerste Mossel Drive-thru van Nederland. Hè? En terugkomen. Hoi! Een zomer zonder mosselfeest is zelfs tijdens de coronacrisis onbestaanbaar in Zeeland. Maar hoe vier je een mosselfeest als er afstand gehouden moet worden? Daar hadden ze gisteravond er in Essen een oplossing voor. De Mossel Drive-thru. Goedemiddag. U komt voor de mossels? Voor de mosselen. Heeft u besteld? Ja hoor. Oké, mag u doorrijden. Veel plezier. In een rondje over het terrein van Groenvoorziening Braber werd er van de bezoekers een foto gemaakt en konden zij loten verdienen door spelletjes te spelen. En aan het eind van het rondje konden zij dan eindelijk hun mossel ophalen.
Het Mosselfeest 2.0 viel in de smaak bij de bezoekers. Dat initiatief zoals het hier is echt hartstikke top. Echt heel inventief. De opbrengst van het Mosselfeest gaat naar een goed doel, Stichting Vakantiehuis Turendrit. Voor de stichting was het geen optie om dit jaar geen Mosselfeest te organiseren. Ja, we willen toch gewoon geld binnenhalen voor ons goede doel. En ja, dan geen Mosselfeest, maar ja, er moet wel geld binnen. Dus ja, dan verzin je wat leuks. En dan komt er op een verjaardag, we kunnen het eigenlijk wel als een McDrive gaan doen. Nou doen we het als een Mosseldrijf. Om de huisjes draaiende te houden heeft de stichting jaarlijks €30.000 nodig. Gisteren konden zij in ieder geval weer ruim €7.000 bijschrijven. De allerbeste motocrossers ter wereld reden vandaag in Axel. Hier bijvoorbeeld wereldkampioen Jeffrey Herlings. Zo'n fenomeen, die wil iedereen natuurlijk zien rijden. Maar ja, door coronaregels geen publiek. Ja, dat is voor ons de grootste uitdaging vandaag om de mensen teleur te moeten stellen. We hebben wel een live webcam. Op die webcam zie je de toppers die al ruim een half jaar geen wedstrijd hebben gereden. Vandaag konden ze dan eindelijk als koeien in het voorjaar de wei in. Ja, zeker lang geleden. Het is iets anders dan andere jaren. Zoals je ziet ook een mondkapje op en zonder publiek. Maar we moeten natuurlijk alles gewoon respecteren. Maar het is super om na zo'n lange tijd weer een wedstrijd te kunnen en mogen rijden. Wie ook mee mocht rijden is schouwenaar Mark Boot. Hij is geen wereldtop, maar sloeg deze uitnodiging natuurlijk niet af. Veel gasten heb ik vroeger tegen gereden toen ik nog wat jonger en atletischer was en iets andere dingen te doen had door de weeks. En dan heb ik ook nog wel eens voor sommigen kunnen winnen af en toe. En ja, nu kom je er in de verste vette niet meer bij. Al die toppers in Axel. Zou dit in de toekomst niet nog een keer kunnen voor het wereldkampioenschap? Ik zeg nooit, maar dan praten we over heel veel geld. En wij willen graag alles in eigen beheer houden. We zijn een hele gezonde stichting, maar dan praten we over heel veel geld. En zoveel geld hebben we niet. Het ritme in het weer was ongeveer hetzelfde als gisteren, met vanochtend de mengeling van wolkenvelden en opklaringen. Dit is bij Cats. En de meeste opklaringen kwamen vanmiddag bij zee voor, met een matig windje uit west tot noordwest. Heerlijk weer voor de zondag. Vanavond is het ook prima met minder wind, het is vrij helder en droog. Vannacht komt er weer meer bewolking van zee en later is er ook kans op een bui. En morgen is toch wel een tamelijk koele dag met onstabiele lucht in de ochtend. Dat geeft enkele verspreide buien en er kan een flinke bui bij zijn. Laat u zich daardoor niet verrassen. Maar er zijn ook al enkele opklaringen en morgenmiddag zijn er weer meer opklaringen, maar lokaal kan er een bui vallen. Maximum toch nog van 20 à 21 graden en opnieuw een matige wind uit west tot noordwest. Dat is de maandag, daarna gaat de zomer weer terugkeren. Dinsdag is het al droog en iets warmer en woensdag is het al 26 graden met vrij veel zon. En van donderdag tot en met het weekend is het vrij zonnig met waarschijnlijk maxima van 29 tot 31 graden. Dus daar kunnen we naar vooruit kijken. En tot zover. Straks nog Trots op Zeeland met een samenvatting van de hoogtepunten van afgelopen week. En voor nu nog een fijne avond en tot morgen.